Meneer de Schepen, ik heb eigenlijk maar één vraag. Waar is de metro in dit verhaal? Er is hier een heel advies geschreven over de mobiliteit. En ik heb heel hard gezocht om de metro te vinden. En ik vind ze eigenlijk niet terug. Ik vind het eigenlijk wel een gemiste kans. Want u weet dat een van de lijnen die wordt voorzien eindbestemming Haren heeft. Veel mensen denken dat de nieuwe metrolijn die al meer dan 10 jaar gepland is door het Brusselse Hoofdstedelijk Gewest en betaald wordt door de federale overheid, dat die als eindbestemming Everen heeft, maar die heeft als eindbestemming Haren, de stad Brussel. Die heeft ook als beginbestemming stad Brussel, want die vertrekt wel degelijk aan het noord. En voilà, ik vind het jammer dat de stad Brussel hier in haar advies niet expliciet zegt dat ze die uitbouw van die metrolijn gaat faciliteren, ondersteunen en verder nog gaat uitbreiden. Maar ik weet al waarom. De Groene Vrienden zijn niet meteen een grote voorstander van de metro, heb ik begrepen. Ik weet nog altijd niet waarom. Want dat gaat eigenlijk heel snel. Gemiddelde snelheid van een metro is 30 km per uur, veel sneller dan de wagen. Interessant als het regent. Ik fiets ook graag, maar kijk, in de winter is de metro toch een handig vervoersmiddel. En het haalt heel veel auto's van de weg. Want je kan er 12 keer meer mensen mee vervoeren dan met de bus. Dus mijn vraag is, waar is de metro in uw advies, meneer Don't?